Maar van de andere kant moet ik zeggen, het toch ook ieder seizoen wel zijn charmes. Zo brengen ons revue qua, brengen ons een potpourri over de 4 seizoenen. Dat wordt gepresenteerd door Werman Koen, Angere Koen. Goedenavond, lieve. Ik zal me heel even voorstellen. Ik ben Koen, de weerman van de Houtemse Revue. Wat een werken vandaag, mevrouw. Ik ga je toch niet beter kunnen voorspellen. Maar ja, goed, dat is natuurlijk ook de taak van een goede weerman. Hè. Maar ik moet natuurlijk ook niet te veel prijs geven. Want het kan omslaan wie een blaad aan een boom. En dan heb ik het gedaan. Voorspel ik de zon. Zoals altijd zien, komt er weer een buurt tussendoor. Maar goed. Het revuekoor, wat hierachter staat, heeft een liedje ingestudeerd over de herfst. Als dadelijk die gordijn opengaat, houd ik goed vast. Laat ik niet omverblazen. Want ze zingen zo onstuimig als de wind in de herfst. Veel plezier. Ja, Lucas. Na de herfst komt natuurlijk de windje. Daar wil ik het heel even met je over hebben. Dan moet ik dat op mijn weerstation gaan bekijken. Gaat het vrezen? Gaat het dooien? Thermometer onder de 0. Kunnen we gaan schaatsen? Ja. Dat is fijn. Ik weet het ook allemaal niet. Ik heb daar ook totaal geen invloed op natuurlijk.
Maar goed, de winter heeft natuurlijk ook wel zijn leuke kant. Vruchtenlampjes aan. Aartensop. Aartensop met hoos. Zoermoos op een teier. Warme chocolademelk, ja. Maar goed, hier laten we weer de kou natuurlijk boeten. Hier dwarrelen geen sneeuwvlokken naar beneden. Hier hebben we weer alleen maar de warme klanken van ons revuekoor. De winter is gekomen en de warmte meegenomen, maar we hebben plezier voor het weer. Met de sneeuw, met de sneeuw, met de sneeuw. Ook al is het nu even minder, nee, we laten ons niet kennen, want we willen toch nog veel meer. Van de sneeuw, van de sneeuw, van de sneeuw. En de ganse wereld likkelijk wit. En de sneeuw van de lucht al bewaard. En nog iedereen de lucht niet. Ik heb zo wat in de staat. Ja, de winter is gekomen. En de warmte is genomen. Maar we hebben plezier voor het weer. Met de sneeuw, met de sneeuw, met de sneeuw. Oh, dan is het nu even wennen. Nee, we laten ons niet kennen. Want we willen toch nog veel meer. Van de sneeuw, van de sneeuw, van de sneeuw. En de sneeuw dwarrelt in het rond. Op de jacht door de ijskoude wind. En de kou, maar het is gezond. Wat een feest voor ieder kind. Ja, de winter is gekomen. En de warmte is genomen. Maar we hebben plezier voor het weer. Met de sneeuw, met de sneeuw, met de sneeuw. Ook al is het nu even wennen. Nee, we laten ons niet kennen. Want we willen toch nog veel meer. Van de sneeuw, van de sneeuw, van de sneeuw. Van de sneeuw, van de sneeuw, van de sneeuw. Ik ben heel even achter gaan kijken op mijn computer naar de weerkaarten. Maar het wordt alweer gaat warmer. Het voorjaar komt eraan. Volgens de weerman wordt het een meteorologische en astronomische lente. Ik denk dat zelf ook, maar goed, ik ga er ook niet te veel over zeggen. We gaan nu in ieder geval naar het voorjaar. De buien die staan alweer lekker in de knup. De krokusjes en de tulpjes die steken alweer de kupjes naar buiten. Mereltjes die vliegen in de lucht. En wat is er dan lekkerder? Om met z'n tweeën lekker in het gras te gaan liggen. Naar boven te kijken, naar die vlindertjes die daar vliegen in de lucht. Goed. Sommige lui hebben natuurlijk al gehad vlindertjes in de boek, dat snap ik ook. Het voorjaar, er gebeurt gewoon zoveel in. Hè? En ons revuekoor gaat nu zingen wie de mereltjes in de lucht over het voorjaar. Die springen en merels die zingen, ja iedereen doet weer zijn best. De vlinders en bijen beginnen te vliegen, en de lokers boeien een nest. Dat uit met voorjaar, dat ligt aan
Ja, nu kent je het natuurlijk al gooien. Iedereen denkt kalt wel over het weer, maar er is geen mensje dat gaat aan de uit. Maar goed, laat dat ook maar aan de weergoede over. Vroeger, mevrouw, weet je nog wie dat vroeger ging? Als we ons weten hoe de wind vanavond kielt. Die ik ze in de nate vinger in de lucht. En dan voelt ze zo hoe de wind vanavond komt. Hong er een duister lucht in de lucht. Dus ze ging het regenen. Tegenwoordig hebben we natuurlijk de buienradar. Of de tablet, dan kijken we er op een telefoon. Gaat het regenen, hebben we het niet zien aankomen. Ja, nogal logisch. Ze zitten binnen achter dat ding te kijken. Ze zien gaan niet dat boet in een duister lucht aankomt. Maar goed, geef mij dan maar het weerhuisje. Weet je wel. Weerhuisje met dat manke en dat vrouwtje. Just zo betrouwbaar als de veugeltjes in de lucht. Ons revuekoor gaat nu zingen over de zomer die eigenlijk niet voorbij mag gaan. Ja, de zomer is weer in het land. Alle mannen aan de waterkant. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. Luidt het heren met een dag met kost. Zo'n dag kan niet beter kost. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. Het is echt van de vakantie weer. En het hebben we weer toch helemaal weer. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. En het is er nog maar het begin. Iedereen de allerbeste zin. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. Ja, de zomer is weer in het land. Lekker liggen in het warme zand. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. De terrasjes zitten overvol. Weer allemaal een goede bol. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. En de hemel is schonste blauw. Wie de weg van alle wintergrauw. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. Ja, de zomer is weer in het land. Lekker liggen in het warme zand. Alles ziet er hangen zo, het gaat zo. De terrasjes zitten overvol. We hebben allemaal een goede bol. Alles ziet er hangen zo, als de zon schijnt. Als de zon schijnt. Als de zon schijnt. Als de zon schijnt.